Frans wil wat zeggen. Wij hebben de beelden geanalyseerd en zijn een verborgen bericht tegengekomen. Er zijn 3 verborgen wensen ontdekt. Wij zijn het nog aan het analyseren. Hier is het eerste gedeelte zonder onze vertaling. Zoals jullie hebben kunnen zien en misschien hebben opgemaakt is dat hij in het eerste stukje aangeeft dat hij naar boven wilt. In het tweede stukje geeft hij aan dat hij heel duidelijk aangeeft dat hij als eerst wilt. En het derde stukje geeft hij aan dat hij blij is dat hij als eerste mag. Nou, omdat hij het zo graag wilt, kan die wens eventueel in vervulling worden gebracht. Tenzij wij het verkeerd geanalyseerd hebben, dan horen wij dat graag. Ja, jij hebt je armbandje ook nog. Ja, we hebben het gekregen van een engel. Nee, het is geen droom. We moeten 24 uur lang braaf zijn. Schijnt het wemelt van jongens
ben hier, hè. Is die halve Karen die me al 3 weken achtervolgt? I love Karen. Iedereen kijkt naar ons. Dat is nu ook niet moeilijk, hè? Er is ook veel om naar te kijken, hè? Doorlopen. Wie helpt me, luistert naar mij.